Datra Miwa Aksi Wasani is terug op de radio. Nanga Dekati, Midoro, Baka 20 nanga 5 jaar. Na een rustperiode van 25 jaar geeft Dr. Ruben Del Prado antwoord op al uw medische vragen in Datra Miwa Aksi Wasani. Op maandag 11 november tussen 7 en 8 in de vooravond krijgen wij de eerste opbelversie met de herhaling de zondagavond daarop tussen 7 en 8. U belt in de eerste opbelversie op maandag 11 november op 490.000 het nummer van SRS en stelt uw medische vragen aan Dr. Ruben Del Prado, die luchtig in het Sanantongo op deskundige wijze antwoord geeft op al uw medische vragen. Dit alles met de complimenten van Decati International NV. Ja na SRS.